Nou, goeie. Joet zullen wij eens even doeken in de bondel van Sipke de Skiffaard met de titel Oandij Tinken. Van de uitjouwer heb ik al gehad dat het als warme broodjes door de toonbank gaat. En daar kan ik me heel goed wat bij voorstellen, want Sipke de Skiffaard is een baas kwaad zijn. Ik voel zijn verhalenbondel wat het is om bang te wezen al heel sterk. Maar Sipke de Skiffaard is toch, blinkt toch echt wel uit in de poëzieën naar mijn idee. Wat ik al zei is de titel dus Oandij Tinken. En met een hele mooie voorkant die ik geweldig aansluit bij de inhoud. Zijn gedichten zijn op het eerste gezicht vrij eenvoudig, maar de stoeken toch wel volle meer efter. Ze schreeuwt er gewoon over aanloeken en over seks, zonder dat het echt plat wordt. En dat voert maar even in te batsen, waar ik daar allereerst even een gedicht van voorlezen, om je met een idee te aan wat er zal in de bondel voorkomt. En jemmer komen de vreugden weer. Mijn open pasma ha ik net volle, eens niet. Doch sleur ik altijd wat op als ik zie namen jaar. Mijn poëzieën, liek wols, had dat neer te krijgen. Het komt terug dat ik ooit in krap 30 sessies 51 keer neukt ha in de open pasma-streten. Gewoon gedichten ben ik betiden vrij wat weemoedig, dat het zuiver screent, maar zonder dat het echt leberig wordt. En vanzelfs word ik daar hiermee een preuken van Marjaan. De laatste keer dat ik bij die kwam. Ik nam die maai naar een restaurant aan het water. We zitten op een bankje in de hoeken van een terrastuin vol beelden. Maar zelf loert zei de sto, dat is mijn laatste verhaal net mijn lezen hierst, omdat ze daar te zwak van wiest. Ik moest dicht bij die komen, om die te verstingen. Mijn eren worden minder, zei ik, en doe, van dichtbij bist nog mooier. Die eren worden ek minder, zei de sto. O liefste, liefste. En het zou Sipke de Skiffaard net wijzen, had er net humor in zitten zoeken. En hier en daar zit er ook wel eens wat een zwart randje om. Maar dat is correct dat ik toch zijn stiekem wel een beetje fan ben van de Skiffaard zijn werk. Alle gedichten zijn stik voor stik een pronkje naar mijn idee. Maar hier en daar zit ook wel eens een gedicht bij wat wel een heel soort op dan weer een oorgedicht lijkt. En dan hier ik toch van, nou ja, die hier er dan eigenlijk wel uitkennen. En dan hier er nog genoeg mooi in een bondel oerbleun. Maar concluderend kan ik dus zeggen wat ik al even neemt hier. Dat het op de eerste gezicht liet je de gedichten, ze blinken uit in eenvoud. Maar er stoek het dus wel volle meer efter. En soms kun je gewoon even heel lekker ongeneerd terugdenken. En daar moet ik dan ook nog even een laatste proken van ja. Het gedicht is vierwaar mijn favoriet. En dat is echt heel typisch des Skiffaards naar mijn idee. Associaties. Uit en terug, hommels en dwes, denk ik dags weer aan die. Bigelieks, als ik wat zocht dat we te jaren zeggen. Of bij het jaren van een beskaard woord. Een lied dat we beide wordt maar hien. Of bij het roeken van een beskaard rook. Liek als joert op de viskafslag van Urk. Nou zo, dus ik zou zeggen, tuurtje de naaste bondel van Sipke aan. Echt een bondel om te lezen in deze Simmerman.